De natuur kan wel wat ruim met de broeken, maar het komt ons net altijd even goed uit. En Juwet van de morgen betiet begon het met een prachtige opkomst van de zinnen, met een prachtige skinneloft, haskinneloft, met mistbanken over het veld en denk je, dit is een mooie dag. Maar staat er gewoon, zo er meer en meer bewolking komen en staat er gewoon beroemde loft. En dan wordt het doorwaar. Ja, en de komende dagen, nou dat is nog wel warme dagen hier. De verwachting, joen en vannacht. Betieten rein of lichte rein, vooral het eerste pad van de joen en in het eerste pad van de nacht. Soms maar een buiig karakter, misschien ik wel tonger, maar ik wil weer droge perioden en 13 tot 15 graden. De wind noord-noordoost, matig ontkreftig, de kreftige wind in het kustenwaardgebied en boven de Marne en letter wat meer noord-noordwest. Dan terug naar morgen. Dat wordt wel weer een leuke dag. Een leuke dag met redelijk wat zinnen. De zinnen winterrein. Eerst nog wel wat bewolking, maar het lijkt droog te blijven. De temperaturen 20 of 21 graden en de wind uit het noordwesten waait matig. In het kustenwaardgebied en boven de Marne betekent vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de dagen die volgen, dus het fruitsjoch. Wolmeesken. Op vreed een buike, maar verder zeker redelijk wat zinnen en een temperatuur om het bij de 21 graden heen. Steun een leuke simmedag, maar flink wat zinnen en een temperatuur om het bij de 21 of 22 graden heen. En zolang als we het hoe die temperaturen hebben we het ook een warme dag. In de joentijd, in de nacht komen ze op een bui, snijden ik een enkele bui of een buiken, maar snijden ik weer de 20 of 21 graden en de zinnen er regelmatig bij. We maken morgen maar weer even in het waarsje.